Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dol Op. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor je doen. Ik moet even iets van mijn hart. Ik had gisteren de familie over de vloer. En ja, dat was lastig, echt heel lastig. Want wat ik doe in hun ogen is ja, niet bepaald goed. Ik kom uit een heel christelijk gezin en mijn ouders die hebben nog steeds zoiets van wat ik doe is goddeloos. En ja, het is heel erg jammer en ik vind het heel moeilijk om dat kenbaar te maken. Dus, maar ik moest het toch even kwijt. Dus soms heb je hele moeilijke situaties in je leven en dan moet je gewoon even erheen. En dan verandert alles weer. We gaan even kijken wat energie is. Energie-universum, wat is de energie? En we doen even met het lichtziendersdek. We doen het dek even door midden, want het schudt wat makkelijker. En we hebben de toren. En we hebben de keizer. Wauw, prachtige energie. De toren en de keizer. We hebben de 10 van munten. Wauw, wat een succesvolle energie. Nog een kaart. We hebben de schildknaap van de munten. En we hebben de kracht. Wauw, wat een prachtige energie. De kracht. De koning van de staven. Hele krachtige energie. Echt sowieso een hele krachtige energie die naar voren komt. Nog een kaartje in de bed. We hebben de wereld. We hebben de 5 van zwaarden. Even aan de kant. We hebben hier nog een kaartje van. En we hebben de 8 van staven. En de schildknaap van de staven. Wauw, mooie energie. Hele mooie energie wat hier naar voren komt. De eerste kaart die we hebben is de toren. En de toren is dat er in een flits iets verandert. In de flits word je geraakt. Je ziet hier de toren, en een bliksemflits erbij, gewoon bam, in één keer gebeurt er iets in je leven. In één keer heb je een hele veranderende situatie in je leven. En daarnaast heb je de keizer. En de keizer is iemand die alles kan manifesteren wat hij wil. Hij zit hier ook en hij is super rustig. Helemaal in balans met zichzelf. Ja. Er kan van alles om me heen gebeuren, maar ik blijf gewoon in mijn kracht staan. Mij overkomt niets. En de keizer die kan alles manifesteren wat hij wil. Want je hebt hier de 10 van munten, overvloed. En de keizer staat in de overvloed, dus je staat in de grote overvloed. Hele mooie energie. Je kinderen zijn aan het spelen, iedereen is blij en gelukkig. Hele mooie energie. En je hebt hier de schildknaap van de munt. Als je helemaal aan het begin staat. En je bent aan het investeren. Je bent zaadjes aan het planten. Je ziet hier een man zitten en hij gooit overal zaadjes neer. En die zaadjes zijn aan het groeien, want hij gaat omhoog. Je bent aan het groeien, omdat je overal zaadjes neergooit. Want je bent de koning van de staaf. Hele krachtige energie. Hè? Je hebt afgebeeld met die leeuw op de achtergrond. Hele krachtige energie. En we leven ook op dit moment in augustus. Hè? Augustus is de koning van de staaf. Hele vurige energie. Hele warme energie ook. Hele krachtige energie. En we hebben hier de wereld. Dat wil zeggen, een hele cyclus is klaar in je leven. Ook je ziet hier omheen, je ziet die vrouw hier staan. Een cirkel om haar heen. Dus iets is helemaal rondgegaan.
Iets is opgehouden, iets is klaar in je leven. En je hebt hier de 5 van zwaarden. En dit heb ik zo mooi afgebeeld. Je ziet hier een man zitten, of staan. En de 5 van zwaarden is een overwinning behalen in je leven. Maar deze man die heeft een kraai hier op zijn schouder zitten. En er vliegen allemaal kraaien door de lucht. Dat wil zeggen, het speelt nog steeds in je hoofd. Het speelt nog steeds in je hoofd wat er aan de hand was. Maar je hebt daar een hele grote overwinning over behaald. Want je ziet hier ook het licht van omhoog gaat. Een hele grote overwinning heb je behaald, maar het houdt je nog steeds bezig. En je hebt hier de 8 van staven. Je gaat heel erg snel op dit moment. Een hele snelle energie die je om je heen hebt. Je gaat ontzettend snel. Heel veel verandering wat eraan komt. Heel veel nieuwe mensen die je gaat ontmoeten. Een hele mooie energie. En je hebt hier de schildknaap van de munt. En je bent er helemaal klaar voor, hè, voor deze nieuwe weg in je leven. Ze gooit hier die staaf omhoog zo van, ik ga het doen, ik heb er zin in. Hè. Hele zin, de zin in, die energie die straalt er vanaf dat je ervoor wil gaan. Die heerlijke energie. In die kracht, in die snelheid. Ik wil graag een verklaringkaart voor de Toren-universum. En dat doen we even met de nalatenschap-universum. Voor de toren. Voor die verandering, die verandering die in een flits plaatsvindt. Hele snelle energie. En je hebt de ridder van de staaf. Dus op de toren krijg je de ridder van de staaf. Ook die hele vurige augustusenergie. Oh wauw, ja, je staat in vuur en vlam. Dit is iets wat je wil. Dus die lichtflits die in je leven plaatsvindt, dat is iets wat je helemaal blij van wordt. Die ga je vol vuur, vol warmte ga je hierin. Dit wil je heel graag. Want je staat in de kracht van de keizer. Hè? Ook een hele vurige energie. En je afgebeeld met dat rode shirt aan, iets willen. Een hele krachtige energie waar je in staat. Want je wil iets heel graag. En je gaat vol vuur, vol warmte, ga je erin. Want je hebt hier de koning van de bekers. Je staat in die energie. De koning van de bekers. Dus de koning die kan alles aan. Hij heeft alles in balans. Zijn energie is in balans. Hij kan alles aan. Al zijn de stormen nog zo hoog. Hij blijft in de kracht staan. Pure kracht waar je staat. Want je hebt hier de 10 van munten. Die grote overvloed. Je staat in de overvloed. En de koning van de munten, van de bekers is ook overvloed. Je stroomt over. Je stroomt in liefde stroom je over. Nou, ja, voor je overvloed hebben. En blij en gelukkig zijn. En je hebt de kluizenaar en de ace van munt. Dus een hele succesvolle energie. Het kan zelfs zijn dat er geld naar je toe komt. Dat is de ace van munt. Op de 10 van munt. Dus de overvloedkaart. Allemaal overvloed dat in je leven komt. En je hebt de kluizenaar. Je hebt je weg gevolgd. Je weg heb je gevolgd van de universe. Je ziet hier een man. En hij staat hier afgebeeld met een staaf. En op die staaf zit een lamp. Een energie. Je staat dus in de volle energie. En ik begon spontaan te boeren. Dat wil zeggen, je moet heel veel loslaten. Door los te laten kom je in deze energie te staan. En op het kleed van deze man verschijnt de weg. Dus je luistert heel goed naar je intuïtie welke kant je wordt opgestuurd. Naar dat grote succes. Want het komt naar je toe. Je wordt er naartoe gebracht door de universe. Een hele heldere weg in je leven. In die pure kracht. Naar dat grote succes toe. Want je hebt hier dat investeren. En nieuwe zaadjes leggen. Overal nieuwe zaadjes leggen. Als je iets wil bereiken in je leven moet je overal zaadjes neerleggen. Je moet die zaadjes planten. Net zoals je in de tuin overal zaadjes plant. En dan maanden later kun je daar de mooiste dingen van oogsten. En zo werkt het ook in het echte leven. Dus als je iets heel graag wil, dan moet je zaadjes planten. Overal. En je hebt hier de 9 van zwaarden en de keizerin. Wauw, wat een energie. De 9 van zwaarden.
Je wil iets heel graag en je ligt daar 's nachts wakker van. Je ziet deze vrouw hier zitten. Ze wil slapen, maar ze kan niet slapen, want al die gedachten gaan door je heen. Je wil iets bereiken in je leven en hoe ga ik dat doen? Hoe wil ik dat bereiken? En je bent bezig die investering te doen. Zodra je begint na te denken hoe je dat wil gaan doen, dan ben je al bezig met die investering. Dan breng je die investering de wereld in. Die zend je uit naar de universe. Want je staat in de kracht van de keizerin. En de keizerin is vernieuwing. Je wil iets vernieuwen in je leven. Je wil iets vernieuwen in de wereld. Alles wordt nieuw met de keizerin. Dus je brengt ergens vernieuwing in. En je zaait allemaal zaadjes. Want je staat in de kracht van de koning van de staat. Een hele vurige, hele sterke energie. Afgebeeld die leeuw op de achtergrond. Hele krachtige energie waarin je staat. Want je wil iets heel erg graag. En je denkt erover na. Je bent ermee bezig. Om die vernieuwing naar voren te brengen. En je ziet het ook, deze man, hij zit hier en hij straalt. Het komt uit zijn lichaam. Je straalt die energie de wereld in. Hele krachtige energie. Dus je wil iets heel graag en je zendt dat uit naar de universe. En je ligt daar wakker van. Omdat je het zo graag wil. Je staat in vuur en vlam voor dit. Kleine kaart voor het uitzenden en die hele krachtige energie. Hè? Ander dek. En je hebt nog een keer de keizer. En je wil iets heel graag en je kan dit manifesteren in je leven. De keizer is die persoon die alles kan manifesteren wat hij wil. En we zijn tegenwoordig allemaal de keizer omdat we alles bezitten. Je hoeft maar naar de kringloop te gaan en je kan halen wat je wil. Het is een hele grote energie die erin in je staat. Je manifesteert uit pure kracht. Want je hebt hier de wereld. Een hele cyclus is klaar in je leven en nu komt er iets nieuws in je leven. Klaar gaat voor de wereld in weg. Voor die vernieuwing. En je hebt hier de 9 van munten. Een succesenergie. Dus je hebt ergens succes in behaald. Een hele cyclus is klaar in je leven en dat komt omdat je hebt geluisterd naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. Je ziet hier een vrouw staan, die staat in haar eigen tuin, die staat in dat volle succes. En ze heeft die vogel in de hand. En die vogel symboliseert jouw innerlijk zelf, dat kleine zachte stemmetje in jou. En omdat je hebt geluisterd naar je intuïtie, is die hele cyclus klaar in je leven en kan er een nieuwe cyclus starten. Dat zijn die zaadjes die ze geplant heeft. Al die zaadjes zijn hele mooie planten geworden. Dus je hebt iets gezaaid in je leven en dat is een heel groot succes geworden. En je hebt die overwinning die je hebt behaald. Maar het speelt nog steeds in je hoofd. Dus die overwinning is nog steeds bezig. Je ligt er nog steeds een beetje wakker van. Want je wil dit heel graag. Dan ga ik voor die overwinning nu zeggen. Die overwinning die je hebt behaald. Door het luisteren naar je intuïtie, naar je innerlijke stem. En je hebt 3 kaarten die komen eruit. Je hebt nog een keer de schuldknaap van de munten. Je hebt de 7 van bekers. En je hebt de 9 van bekers. Hele krachtige energie. Dus wat ik al zei, je hebt die zaadjes geplant in het verleden. Die zaadjes, en je bent ermee bezig geweest. Je hebt er heel veel energie in gestoken. Je hebt dus een heel groot succes geworden in je leven. Omdat je bent blijven investeren. In jezelf. En je hebt hier de 7 van bekers. Je krijgt een beker aangeboden van de universe. Wat je uitgezonden hebt naar de universe, dat komt naar je toe. Die pure energie, die pure kracht. Wat heb jij uitgezonden naar de universe? Wat wil jij heel graag? Dat komt naar je toe.
Hele krachtige energie. En je hebt hier de 9 van bekers. Je staat in de overvloed. Allemaal overvloed wat er in je leven komt. Het is een heel rijk iemand. Iemand die heel veel dingen krijgt in zijn leven. Allemaal bekers. Allemaal succes wat er naar je toe komt. Elke beker wordt naar je toe gebracht. Alles wat je hebt uitgezonden naar de universe komt naar je toe. Hele krachtige energie. Want je hebt hier de 8 van staven. Een hele vurige, hele snelle energie. En er komt heel veel op je af. Heel veel dingen komen op je af. Omdat je dat uitgezonden hebt naar de universe. Kleine kaart voor de 8 van staven. En je hebt de hoge priesteres. Je bent die verbinding aangegaan met je innerlijk zelf, met je intuïtie. Hele krachtige energie. Hè? Je ziet die vrouw hier zitten, ze heeft de boekrol op schoot. Dus je luistert naar de innerlijke kennis. De wijzende kennis komt uit jezelf. Hele krachtige energie. Nog een kaartje in de westen voor de 8 van staven. En de hoge priesteres. En er komen nog 4 kaarten uit. En je hebt in de 3-eenheid, jij, je innerlijk zelf en de universe. Je werkt dus samen met de universe om iets voor elkaar te krijgen in de 3-eenheid. Want je hebt hier de hoge priesteres. Maar je hebt ook de hoge priester. Naast elkaar. Samenwerken met de universe. Je hebt een hele duidelijke beslissing gemaakt in je leven. De koning van de zwaarden. Hij zit hier en maakt een hele wijze beslissing. Voor zichzelf. Een hele wijze beslissing maken. Hier zie je hem hier zitten, zwaard in zijn hand, dus ergens een beslissing over maken en die vlinders eromheen. Dus uit pure liefde maak je een beslissing voor jezelf, hele krachtige energie die om je heen hangt. En je hebt hier de 4 van bekers en nog een keer de koning van de staven. Die hele krachtige energie. En je ziet hier de koning ook zitten op zijn troon. Hij heeft die ene staaf in zijn hand, maar hij heeft ook een schild erbij. Dat wil zeggen, je wordt beschermd door de universe. Want het is heel belangrijk, hè? Zodra jij contact hebt gemaakt met de universe en één wordt met jezelf, kom je in die pure kracht te staan met de universe. En beschermt de universe je altijd. In alle situaties. En je hebt hier de 4 van bekers. Je hebt een nieuwe beker aangeboden gekregen van de universe. Dat komt al heel duidelijk naar voren. Een nieuwe beker heb je aangeboden gekregen van de universe. Dus een heel groot succes in je leven. Omdat je hebt geluisterd naar je intuïties. Om te groeien. Omdat je allemaal zaakjes hebt gepland in het verleden. En je ziet hier een vrouw en die heeft die nieuwe beker gekregen van de universe. En ze zit hier onder het huis. En onder het huis in het buitenland, daar zit de keuken. Want dat is de enige plek waar het nog koel is in huis. En ze neemt even de tijd voor zichzelf. Ze is zichzelf opnieuw aan het opladen. Voor die nieuwe toekomst. Want je staat voor die nieuwe toekomst. Want je hebt hier die page van staaf. En dit is zo mooi. Je wil dit heel graag. Je ziet hier iemand die gooit die staaf omhoog van yes, ik ga het doen. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik sta in vuur en vlam om deze nieuwe weg te bewandelen. Nog een kaartje universum voor de in vuur en vlam staat voor die nieuwe weg in je leven. En je hebt hier de 3 van bekers. En het is tijd om feest te vieren. Je hebt een heel groot succes behaald in je leven. Je ziet die vrouw hier staan. Ze is geblinddoekt, muziekinstrumenten eromheen. Bekers erbij voor de wijn. Gewoon lekker een wijntje nemen en lekker genieten. Lekker genieten. Genieten van het moment. Genieten van het moment wat je behaald hebt in je leven. Die vernieuwing. Al die zaakjes die je de universe hebt ingestuurd. Het is naar je toegekomen. De universe heeft je dat gebracht. Die nieuwe weg in je leven. Voor die grote overvloed. Want je hebt hier de 5 van bekers. Dat is zo'n mooie energie. De 5 van bekers. En dat is het beseffen, het meemaken, het ervaren. Je ziet die vrouw hier zitten, ze had 5 bekers. 3 bekers zijn er omgevallen. 2 bekers heeft ze nog over, inclusief haarzelf, zijn 3 bekers. In de 3-eenheid staan, met je innerlijk zelf. En dat ervaren. Ze ervaart dat ze in die pure kracht staat. Ze weet dat ze in die kracht staat. En je hebt hier jezelf opnieuw opladen. De 4 van zwaarden. Want het kost heel veel energie. Hè? Als jij iets wil manifesteren in deze wereld, dat kost heel veel energie. Dus je moet elke keer jezelf opnieuw opladen.
Heel belangrijk dat je jezelf opnieuw oplaadt. De 4 van staaf. Voor die nieuwe toekomst. En het is tijd om feest te vieren. En je hebt hier de 7 van staaf. Je gaat een nieuwe poort door in je leven. Die nieuwe poort, dat komt er ook al wekenlang uit dat je een nieuwe weg gaat bewandelen in je leven. En je wilt dit. Deze nieuwe weg, daar word je helemaal blij van. Want je wilt dit in je leven. Je gaat een nieuwe poort door. En je ziet hier deze man hier staan. En hij staat bij die poort. Hij hoeft dus alleen maar om te draaien en door die poort heen te gaan. Maar je ziet hier allemaal mensen die staan tegenover hem. Dat zijn mensen die willen niet dat jij door die poort heen gaat. Want als jij door die poort heen gaat, dan raken die mensen de grip op jou kwijt. Dan kunnen ze jou niet meer bereiken. Maar ze kunnen jou wel bereiken, maar je staat niet meer voor ze open. Zoals ik niet meer voor mijn ouders open sta. Ze komen er gewoon eigenlijk niet meer in, want het kost mij alleen maar energie. Het is te veel. Dus je gaat een nieuwe poort door. Een nieuwe poort door in je leven. Je bent er helemaal klaar voor. Nog een kaartje universum voor door die nieuwe poort heen gaan. En dat doen we even met dit. Met het lichtziende plek. En je hebt nog een keer de 7 van staven. Op de 7 van staven krijgen we de 7 van staven. Een nieuwe poort doorgaan. Totale vernieuwing. Je ziet deze vrouw die stijgt op. In trance stijgt ze op naar de universe. In die pure kracht. Want je bent één met jezelf en één met de universe. Je staat in die energie. Je hebt geïnvesteerd in jezelf, je hebt zaakjes geplant en nu is het tijd voor jou. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie dag van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.